Beste luisteraars, we gaan nu even live verder praten met de heer Robbie Roeplal. Meneer Roeplal, als u daar bent, tenminste een goedenavond. Ja, goedenavond meneer Botsen. Meneer Roeplal, we hebben het net ook gehad over al dan niet fraudezaken tijdens de telling. De officiële uitslag is er weliswaar nog steeds niet. De contouren zijn wel duidelijk. Hoeveel zetels welke partij hebben, het zal ook niet meer veranderen, verwacht men. Wat vindt u eigenlijk van de ontwikkelingen na de verkiezingen? Is er sprake geweest van fraude of hoe zit dat? Ja, de uitslag is nog niet definitief. Ik denk dat er nog zaken zullen veranderen. Want sommige dingen moeten nog onderzocht worden. Onder andere is protest aangetekend ook door de NPS voor de situatie in Coroni. Dus dat moeten we even afwachten. Ook is er door de oppositie protest aangetekend in Wanica. En de tellingen van Paramaribo, voor zover ik dat via de media goed heb kunnen volgen, is ook nog niet afgerond. Maar voordat ik verder ga, meneer Botsen, ik ben zo blij, hè. Ik ben zo blij dat er eindelijk een nieuwe wind gaat waaien in ons geliefd land. Weet u, men noemt ons diaspora, maar we zijn eigenlijk vluchtelingen. Velen van ons die wonen en leven hier, we werken ook hier. We hebben altijd in ons gedachten gehad, als het beter gaat in Suriname, dan keren wij massaal terug. U weet, in de jaren voor de onafhankelijkheid en tot en met de jaren 80 zijn wij bijna weggejaagd door de politici daar. En nu noemt men ons diaspora. Ik heb mij verzet tegen dat begrip. Wij zijn gewoon Surinamers in Nederland. En de nieuwe president, Santokhi, die ik zelfs van mijn jeugdjaren ken, heeft gezegd dat hij de mensen die in het buitenland leven, niet alleen de deskundigen, maar iedereen die een bijdrage kan leveren aan het weer gezond maken van Suriname. Na 40 jaar dictatuur, dat hij die mensen van harte wil ontvangen in Suriname. En samen met hen wil meewerken dat de grote schulden die zijn gemaakt, dat die worden teruggedrongen. En ten aanzien van uw vraag, dat is dus felicitaties en blessings ook voor de komende nieuwe machthebbers. Maar terugkomende op uw vraag, want ik heb uw vraag goed begrepen, hebben zich frauduleuze handelingen afgespeeld in Suriname. Ik ga die vraag voor u heel gedetailleerd beantwoorden, want ik heb mij goed voorbereid daarop. Er hebben zich inderdaad incidenten voorgedaan die erop leken dat er gefraudeerd zou zijn. Ik heb die situatie goed gevolgd, want u weet, de NDP heeft alle stembureaus en alle medewerkers van de stembureaus eigenlijk bemenst met eigen partijleden. En dat is niet democratisch, vind ik. Dus dat er af en toe werd gedacht dat er gefraudeerd zou worden, dat ligt voor de hand. Ik zou dat feitelijk niet eens, ik zou dat vermoeden niet eens hebben. Ik zou dat feitelijk, gewoon accepteren. Omdat, waarom moet je, terwijl er verkiezingen zijn, waarom moet je dan overal je eigen mensen gaan plaatsen? Als men nu met diezelfde vaart, al die mensen die destijds wegens gewijzigde beleidsomstandigheden naar huis waren gestuurd,
en de mensen die dus nu op die plaatsen zijn gekomen, terugstuurt. Zou dat een goede zaak zijn? Nee. Ik zou dat niet toejuichen. Wij moeten ophouden om elkaar als vijanden te gaan beschouwen in Suriname. Als Bouterse roept, Brada Nangasta, dan moet hij werkelijk zeggen, dan moet hij dat menen. Brada Nangasta. En niet doen alleen maar om goed over te komen bij de mensen in Suriname. We zijn inderdaad een kleine familie, meneer Botsen. Dus oog om oog, tand om tand. Dat is niet de wijze waarop wij in Suriname het land vooruit gaan helpen. Ik hoop niet dat de nieuwe machthebbers, die Surinamers, die dus in dienst zijn genomen destijds, onder de noemer gewijzigde beleidsomstandigheden weer naar huis sturen. Ten aanzien nogmaals weer van die fraude. Ik heb nieuws ook vandaag gevallen. Er is geen sprake, of althans weinig sprake van fraude. En gelukkig maar. Er zijn gelukkig nog steeds waarnemers daar, ook vanuit Nederland, Frankrijk en de Verenigde Staten, de Verenigde Staten van Amerika, India, Indonesië, de OAS en de CARICOM. En die zijn daar gebleven om dus het proces te volgen. Want we willen natuurlijk niet die toestanden hebben als in Guyana. En ook niet als in Venezuela. Want meneer Bouters is natuurlijk goed bevriend met die landen die een rommeltje hebben veroorzaakt in het land. En die van geen wijken weten. Weet je wel, dus dat willen wij niet in Suriname. Suriname is een heel beschaafd land. Iedereen die in Suriname is geweest, recentelijk, heeft gezien dat het gewoon een heel mooi land is. Met een prachtige bevolking, lieve mensen. We hebben daar geen onderdrukkers nodig. Dus ik hoop dat meneer Bouterse strakjes of snel vertrekt uit dat land. Of snel in het gevangen wordt vastgezet. Want er zijn maar twee smaken voor hem op het moment. Of naar de gevangenis, of vluchten. Want hij heeft Suriname eigenlijk helemaal naar een afgrond gebracht. En weet u wat ik erg vind? Weet u wat ik heel erg vind? Dat mensen die academisch geschoold zijn voor deze drugsdealer, moordenaar hebben gekozen. Mensen als Simons, mensen als Permisser. Weet u wel, dat deze mensen, zelfs meneer Visnoedat, en meneer Adhin, mensen die ik ken als ontzettende beschaafde families. Dat deze figuren allemaal, is het alleen maar een materieel gewin geweest? Wat voor opvoeding hebben deze mensen gehad? Wat voor opvoeding hebben deze mensen gehad? En hoeveel liefde hebben zij voor hun land? Het is schaamteloos, meneer. Het is echt, meneer Bots, het is gewoon schaamteloos. Echt waar. Dat deze mensen zonder na te denken over hun naam, hun eer, gevoel en wat dan ook, hebben gekozen om deze man, die niet eens de handelsschool heeft afgemaakt, weet u wel, die daar als sergeant-majoor is teruggegaan, daar een staatsgreep heeft veroorzaakt, een massamoordenaar is geweest, dat men met deze man is gaan samenwerken. Is voor mij onbegrijpelijk. Ik heb ook vrienden hoor, ik zal u eerlijk zeggen, die ook voor de NDP waren, maar gaandeweg zeiden ze ook tegen me, hey Robbie, weet je, ik zie nu ook hoor wie deze man is. Ik keer me om. Ik hou het even van mijn hand. Maar dat mensen als Abdul en noem maar op, gekozen hebben om NDP te gaan joinen. Weet u, ik heb dat nooit kunnen begrijpen, echt waar. Maar weet u wat er is gebeurd? Ik vind die strategie van de VHP, met hun Meet the People campagne vooral, ik vind dat heel mooi. Ik heb ook in Staannieuws geschreven over die nationalistische verkiezingen. Ik heb altijd gewild, meneer Botsen, dat er daar geen onderscheid werd gemaakt naar ras, geloof, etniciteit, cultuur of wat dan ook.
Weet u wel, het is een heel mooi land. We moesten dat land eigenlijk samen opbouwen. En die racistische neigingen die mensen hier ook in Nederland hebben. Weet u wel, dat vind ik ziek. Ik ben zelf psycholoog. Die mensen moeten zich echt na laten kijken. Je moet echt voor de spiegel gaan staan en je afvragen of je wel normaal bent. Want als je niet wil dat die Nederlander, want vaak hebben we het over racisme in Nederland, racisme, vooroordelen, discriminatie, jou zo bejegen. Waarom ben jij dan zo? Kijkt u in Amerika hoeveel onlusten er nu zijn ontstaan, omdat die politieman, die zwarte man, heeft vermoord. Dat pikken wij ook niet. Dus vandaag de dag, die Kuli-Blakaman-theorie, weet u wel, die wij nog in ons hebben, moeten we echt mee stoppen, hoor. En dat de VHP dat heeft ingezien, dat is een goede zaak. Want zij hebben dus hun campagne gebaseerd op de vele etnische groepen die wonen, leven en werken in Suriname. En hen gepositioneerd op de lijsten. Dat vond ik heel goed. En zo hoort het. Dat heeft de NPS zelf minder gedaan. Weet u wel. Ik heb in Staannieuws geschreven dat de Kriolen, dat hun cultuur, hun religie is afgepakt in de koloniale tijd door de heersers. De negerslaven kregen de naam vaak van hun meester. En ja, moesten dus de cultuur en de beschaving van de witte man of vrouw overnemen. Dat noemen we met een mooi woord assimilatiepolitiek. En wat gebeurde er? Daar hebben vele wetenschappers over geschreven. Dus niet een privé-theorie van meneer Roeplaal. Weet u wel. Wat gebeurde er in die tijd? De Kriolen dachten dus dat ze eigenlijk meer of beter waren dan de andere etnische groepen. Weet je wel, wat ze hadden dus de cultuur, de beschaving, de taal enzovoorts overgenomen van de koloniale heersers. De andere groepen, Hindoestanen, de Javanen, de Chinezen, de Joden enzovoorts, die hadden dus gewoon allemaal hun eigen taal en cultuur behouden. Dus er ontstond een soort twist, een soort haat en nijd zou u kunnen zeggen tussen de groepen. Vandaar termen als kafri en kuli en noem maar op. Weet u wel, we moeten ophouden met deze dingen, meneer Bots. We moeten nu gaan, we moeten een toekomst maken voor onze kinderen. Samen met de partijen die in de regering gaan zitten, die op moeten houden of zo te denken en hun kinderen zo op te voeden. Het is heel mooi geweest. En die zetelverhouding, want Bouterse denken is een verschil van 17. Weet u wel, er is een verschil van 17. 33 min 16 is 17. Dus meneer Bouterse heeft geen enkele kans om te gaan regeren. Die objection die hij zogenaamd maakt, weet u wel, om te gaan regeren, die kans krijgt hij gewoon niet. Want hij heeft gewoon verloren. En hij zou eigenlijk liever vandaag dan morgen de nieuwe machthebbers moeten feliciteren en hun succes moeten toewensen bij het herstellen van al die dingen die hij heeft gedaan. Een valutawet, een huurwet, het maar schuld op schuld maken, weet u wel. Meneer Hoefdraad, die Boefdraad wordt genoemd, zal ook het gevangen in moeten gaan. Hij zal nu wel door het parlement in staat van beschuldiging worden gesteld. En al die mensen die zeggen we geloven in God. Kijk, God slaapt niet, meneer Bouterse. Laten we eerlijk zijn. God slaapt niet. Al die mensen die haat en nijd in hun hart dragen, weet u wel. Die hebben nu zelf gezien dat God niet slaapt. God is met ons land. Weet u wel, en vandaag, ik ben zo blij hoor. Ik ben zo blij dat deze man is weggevaagd, weggejaagd van het politiek toneel. En dat andere partijen, we zien ook meneer Brunswijk, meneer Somoadjo, meneer Rusland, die gaan samen met meneer Santoki.
het land regeren. De eerste opdracht voor hun is eigenlijk de vele leningen evalueren. Kijken of ze dus andere deals kunnen sluiten. We hebben wel één geluk hoor, echt waar. Er zijn weer delfstoffen gevonden voor de kust van Suriname. Olie. Gelukkig is dat niet in handen gevallen van deze schurken en boeven, want anders kan ik ze niet noemen. Ja, maar kunnen onze kleinkinderen en hun kinderen genieten van die rijkdommen. Laten we eerlijk zijn, meneer Botse. Suriname is echt een gezegend land. Ja, zelfs zelfs die pandemie, het coronavirus, dat heerst op de wereld, zien we dat Suriname daarvan gespaard is gebleven. Ik ben zo blij dat ik in zo'n land ben geboren, getogen, dat Jules Elle en wat dan ook heb gespeeld, gerend, gevoetbald en wat dan ook. Met alle bevolkingsgroepen heb ik daar mijn geluk gedeeld. Toen ik in Nederland kwam, moet ik eerlijk zeggen, werd ik geconfronteerd met zaken, vooroordelen, racisme en discriminatie. Op school dacht je daar gewoon niet aan. Hè. Je speelde met iedereen, je deelde je brood met je vrienden. En zo groeide je op, totdat je dus daar niet meer verder kon met de opleidingen. En dan vertrokken sommigen van ons naar Nederland om de studies hier voort te zetten. 40 jaar lang, meneer Botse, 40 jaar lang zijn de mensen. Ik heb daar ook gewerkt hoor en gewoond. Ik ben ook onder druk. Ik ben ook gevlucht uit dat land. Ik ben pas nog geweest. Maar heel veel mensen, onder andere bijvoorbeeld mijn goede vriend Hoost, is nooit meer teruggegaan. Hij zegt, Robbie, ik ga pas terug als daar Bouterse in de gevangenis gezet wordt. Want dan ben ik vrij daar en dan kan ik daar dus op vakantie gaan. Mensen hebben heel hard gewerkt, meneer Botse. Het is niet alleen de politieke partijen, het zijn niet alleen de politieke partijen. Maar ik feliciteer ook al die mensen die zo hard hebben gewerkt en acties niet hebben stopgezet. Maar constant acties hebben ondernomen om dus deze partij, die helemaal geen democratische partij is. Het heet wel Nationaal Democratische Partij, maar het is verder van dat. En we zien ook hoe lang het duurt dat meneer Bouterse, de leider van die partij, eigenlijk zijn verlies neemt, sportief is en zegt, ja, ik heb verloren, nemen jullie als bestuurders de regering over van mij en ik wens jullie succes. Dat doet hij niet, want zo is hij niet. En dat tekent ook deze president, die eigenlijk nooit daar had moeten zitten, meneer Botse. Want Suriname is zo'n gemoedelijk land, dat er nauwelijks wetten zijn gemaakt om iemand die dus een crimineel verleden heeft, die vele vonnissen op zijn naam heeft, zo iemand te verbieden dit hoge ambt te hebben. Suriname heeft namelijk een parlementair stelsel en een presidentieel stelsel. En het parlementair stelsel, het voorbeeld daarvan zijn dus die verkiezingen. En dat parlementair stelsel die controleert eigenlijk de president. Dus eigenlijk zou dus de president verantwoording moeten afleggen aan DNA. Maar dat heeft hij niet gedaan, nooit gedaan. Hij is nu wel gekozen hoor, om een DNA-zitting te nemen. Dus ik hoop dat hij daar nu ook naartoe gaat en die vergadering gaat bijwonen. Tenminste, nogmaals, als hij niet door de rechtbank onmiddellijk gevangen wordt genomen en naar Santa Boma wordt gestuurd bijvoorbeeld. Er zijn mensen die opperen om hem dus een huisarrest te geven.
U weet, ik ben zelf hoofd geweest van het gevangeniswezen. We kennen in Suriname. We kennen in Suriname geen onderscheid. Hè? Dus al ben je professor, al ben je minister, al ben je president, al ben je wie dan ook. Als je dus strafbare feiten hebt gedaan, ja, gepleegd bedoel ik, dan ga je dus naar het gevangen. Want mijn moeder zei altijd tegen me, de gevangenis is niet gemaakt voor muizen en kakkerlakken, maar voor slechte mensen. Dus het is ook schandalig dat deze man al door de rechtbank is veroordeeld tot 20 jaar gevangenisstraf. Hij heeft weliswaar hoger beroep aangetekend. En naar mijn beste weten wordt de uitspraak omstreeks 30 juni daaromtrent verwacht. Dus ik hoop dat hij geen gratie krijgt. Ik ben geen voorstander van gratie. Maar dat deze man rechtstreeks wordt getransporteerd naar een van de gevangenissen in Suriname. Dus er is geen fraude. Binnenkort zult u zien, zult u al die nieuwe leiders zien. U zult ook de nieuwe ministers zien. U zult ook de nieuwe parlementariërs zien. U zult ook een nieuwe DNA-voorzitter zien. En ik hoop dat die poppenkast, die onder andere in de tijd van deze president daar aanwezig was in DNA, dat nu tot een serieuze zaak wordt gemaakt. Met andere woorden, dat daar dus ook het reglement van orde gaat vervangen wordt. Dat mensen daar niet meer zomaar door de politie worden naar buiten worden, met medewerker van de politie naar buiten worden gestuurd. Zoals mevrouw Laars met meneer Joggi heeft gedaan. Het is gewoon schandalig in Suriname dat een parlementsvoorzitter nog in deze moderne tijd, in deze digitale tijd, nog dit soort, het lijkt wel alsof we nog in de middeleeuwen leven in Suriname als we dit soort zaken zien. Oké, was dat het? Ja, ik heb nog iemand die kort een vraag wilde stellen en daarnaast hebben we niet zoveel tijd over voor luisteraars om te bellen. Dus ik zou, als je klaar was, zou ik dat... ben je nu klaar? Ja. Mevrouw Ilse, dacht ik, ja, aan de lijn. U had een vraag. Ja, dag meneer. U bent psycholoog, zegt u. U zegt net over dat racisme in Suriname en al die groepen Kafrikuli en dit en dat. Maar dat komt ergens vandaan. Want dat stukje benoemt u niet. Want dat komt toch niet ineens uit de lucht vallen? Want u zegt, het is niet goed, dat moet weg. Ik begrijp uw vraag, mevrouw. Het komt natuurlijk vandaan. U bent ook hier geweest. U zei net, u was in Nederland, u hebt datzelfde discriminatie, racisme ervaren. Dus dan moet u ook zeggen waar dat vandaan komt. Dat komt niet uit de lucht vallen. En als ik dat zo praat, ik nuanceer het niet, het moet niet blijven. Maar vertel u erbij waar dat vandaan komt. Robbie, ik wil eventjes mevrouw Ilse die vraag laten stellen. En als ze afgerond is, dan kan jij even antwoord geven. Ik heb het al afgerond. Oké. Ik begrijp die vraag. Ik zei dat 3 keren. Maar ik begrijp die vraag. En ik ben blij met uw vraag. Ik vind het een hele goede vraag. Kijk, racisme, discriminatie en vooroordelen, mevrouw, zijn in Suriname vooral door de koloniale heerser. Ik heb het in mijn referaat net genoemd. Vooral door de koloniale heersers is dat gevoed door verdeel- en heerspolitiek. Weet u wel? Dus dat is dus hoe het in Suriname is gegaan. Maar voor de rest zijn wij Brada Nangasa. U bent ook net als mijn eigen zus, hoor. Ja, u bent ook mijn broer. Dank of mijn oom zelf. Maar ik ben blij hoe u dat hebt belegd als psycholoog. Het komt ergens vandaan en vaak wordt het niet benoemd. Men zegt het maar en de witte man luistert mee, de kolonisator. Dan weet men dat ook, dat dit komt niet uit de lucht vallen. De clue van het verhaal is dat er aan gewerkt moet worden vanuit de overheid en de onderwijs. Oké, mevrouw Ilse, bedankt. Ja, u ook bedankt. Ja, dank je. Meneer Roeplal. Ja. Het was mij een genoegen. Nou, voor mij ook.
Ik ben blij dat ja, mensen zo geëngageerd hebben geluisterd. Dank u wel. Goed. En tot de volgende keer. Jan, zeg het maar. Ja, meneer Watts, ik volg ook de zaak. En ik denk dat mensen noemen alle partijen en wensen hun succes. Meneer Roeplaal ook, de partijen die gewonnen hebben. Maar een belangrijk factor in de politiek, ik heb het een paar keer gezegd sinds de verkiezing, dat is de BEP. En je ziet, sinds gisteren en vanochtend heeft BEP de stoute schoenen aangetrokken en de winnaars gefeliciteerd. En je ziet gelijk daarna dat NDP bij monden van meneer Misikaba hun verlies beginnen te accepteren. Dus ze hadden gedacht, als BEP blijft bij hun, dan hebben ze 18. Als ze nog een paar zouden kunnen sprokkelen met hertelling, dan konden ze naar 20. En dan zegt hij ook, en dat verbaast mij, de partijen hebben vooraf gezegd dat ze niet met NDP zullen werken. En meneer Misikaba zegt nee, we zijn in gesprek met andere partijen. Het is iets wat niet doordringt tot hem, dat alle politieke partijen hebben gezegd, de oppositie, we gaan niet met NDP werken. Kijk, je kan altijd een kleine hoop hebben, maar zo op plein publiek te zeggen dat ze bezig zijn met politieke partijen te onderhandelen, dat is een laten we zeggen, een schaamlab-theorie van hem. Niet accepteren van hun verlies. Maar ik hoorde meneer Roeplaal iets zeggen, en mevrouw Ilse ook. We moeten niet altijd zeggen dat racisme en discriminatie alleen komt omdat we door verdeel en heers, door de kolonisator. Nou, als je de geschiedenis van racisme en discriminatie gaat kijken wereldwijd, in Afrika hebben stammen of koningen andere volkeren in Afrika, met racistische en etnische politiek ook onderdrukt. Hetzelfde in China, hetzelfde in India en Indonesië. Nog steeds worden zwarte Hindustanen of Indiërs, met name de Dalits in India, worden nog steeds gediscrimineerd, meneer Roeplaal. Dus we moeten niet altijd zeggen, ja, de kolonisator, het is iets wat in de mensen zit. En daar moeten we ook erkennen dat we nog lang niet bevrijd zijn van racisme en discriminatie onder onszelf. Dat was het, meneer Botsen. Dankjewel, Jan. Goedenavond. Goedenavond, Iwan. Racisme, hè? Kijk, ik vind inderdaad racisme komt ergens vandaan en in vele gevallen van onze voorouders door de kolonisator. Maar als ik vandaag nog, Iwan, de gore moed kan hebben om te zeggen, die Hindoestaan mag niet aan de macht komen, heb ik het niet van mijn overgrootouders en van de kolonialisten. Heb ik het van mijn eigen. Want ik denk dat ik al 400 jaar verder ben. Dat ik hier met name in Nederland ontwikkeld ben geworden. Dan kan ik vandaag niet zeggen dat het racisme komt van de kolonisator. Het zijn dezelfde mensen die keer op de radio school, die Hindoestaan mag geen president worden van Suriname. Dat is racisme, iemand. En dat heb ik niet geleerd van de kolonisator. Dat heb ik uit mijn eigen, omdat ik een hekel heb aan die Hindoestaan. Dan zegt ze niet die Hindoestaan, maar Akulino mag troonpresident. Iwan, iemand heeft me gevraagd om een DJ uit te leggen wat het verschil is tussen een kabinetsformatie en verkiezingen en uitslag van verkiezingen. Want ik hoorde mensen zeggen van, ja, in Suriname zijn we pas 4 dagen na de verkiezingen en de uitslagen zijn niet bekend en dan gaan we vergelijken met Nederland. Wanneer hier de verkiezingen zijn, dan zijn de uitslagen binnen een dag bekend. Ja, dat klopt. Wanneer hier in Nederland en in België verkiezingen zijn, dan zijn de uitslagen binnen een dag bekend.
Een groot verschil is het wanneer een regeringsformatie moet komen. Dat kan soms jaren duren, Iwan. Is heel iets anders dan de uitslag van de verkiezingen. Want inderdaad heeft België een record door het Guinness Book of Records erkende een lange regeringsformatie gehad. Dat heeft geduurd van ergens in 2011. Van 6 tot 6 december 2011 en het is begonnen ergens in 2010. Dat heeft geduurd 545 dagen. Maar dat is een kabinetsformatie, Iwan. Is geen uitslag. Men heeft niet 545 dagen op de resultaten van de verkiezing gewacht. En eveneens hier in Nederland was er een kabinetsformatie van 2017. Die heeft 225 dagen geduurd. Maar dat is een kabinetsformatie, Iwan. Is geen wachten op de uitslag van de verkiezingen. Dus wanneer mijn DJ-vriend mij vraagt, Romeo, leg dat even uit, dan gaat het hierom. In Suriname duurt het nu te lang, 4 dagen al na verkiezingen, is er nog geen uitslag, terwijl in Nederland binnen 1 dag uitslag is. In België is er ook binnen 1 dag uitslag. En dit is een groot verschil met een regeringsformatie of een kabinetsformatie, die soms in België bijna 2 jaar heeft geduurd en hier in Nederland bijna 1 jaar. Johan, dat wil ik zeggen. En nogmaals, ik heb nooit gezegd, een zwarte mag niet komen, Javaan mag niet komen, een inheemse mag niet komen, of die Hindustan mag niet komen. Want wanneer ik dat zeg, en het zijn juist die mensen die dat propageren, hele wereld, die zijn de racisten. En dat hebben ze niet geleerd van hun koloniale voorouders. Nee, dat hebben we zelf ingebracht. Johan, dankjewel en succes tot later. Hey. Dag. Ja, Romeo. Lisbeth, goedenavond. Hey, Iwan, goedenavond. Iwan, ik heb naar die ex-militair geluisterd, hè. En dan, je vraagt je af, hè, waarom mensen nog vinden dat ze achter deze bouters zouden moeten staan. Ik vraag me af waarom mensen zeggen dat hij een goed mens is. Wat? Hoezo goed mens? Ik ga even terug naar die vrouw die zo brulde op Sanderij. Ja, maar dit en die buiten. Ik vraag me eigen af waar ze nu is. Heeft ze dit niet gehoord of gezien? Bouterse heeft al die jaren daar gezeten. 10 jaar lang. 10 jaar lang. Heeft nooit een vinger uitgestoken naar die ex-militairen. Het zijn die mensen die ook om hem wilden sterven. Het zijn die mensen die om deze Bouterse ten strijde zijn getrokken tegen hun eigen broeders. Hè? Mooi Iwan, en dat die mannen nu van 200 SRD maar moeten leven. Ik zei tegen mijn zus, ik kan stel je voor. Het is omgerekend met een koers van 1 op 20. Dan na 10 euro de mawamoe. Terwijl hij zelf, dat geld dat hij kreeg, dat hij toucheerde, was voor hem niet eens genoeg. Geen van ze hadden genoeg. Iwan anokang. En die 200 SRD die die mensen tot nu toe krijgen, hadden ze van president Venetiaan. Toen konden ze er iets mee. Het was in zijn periode. Maar dat heer Bouta zat eens mij DDG en de vind Bouta zo'n boemang. Bouta hier vaker, dus maar ik klagen. Ik vind het verschrikkelijk. Toen ik dat hoorde, dat die mensen nog van die 200 moeten leven. Nou, maar Eddie, sorry, Iwan, dit kan echt niet hoor. Maar goed, dat is wat ik even wilde zeggen van die goede Bouta. Met dat breed dus maar stemmen weg, jaren. Echt waar. Het zou me vreselijk pijn doen if Abewina verkiezing. Maar goed, dat was het even, Iwan. Oké, dankjewel. Ja, meneer Botse. In India is een filmster, Amir Khan, die maakt een programma, Satyameva Jayate. Iedereen kan gaan kijken via YouTube, waar hij racisme en discriminatie tot heden in India bespreekt. Oké, dankjewel. En daar worden de zwarte Hindustanen untouchable en Dalits genoemd. Dus meneer Roeplaal en alle andere mensen, die kunnen naar gaan kijken. Dat was het. Bye bye.